Van noordenwind, zuidenwind, oostenwind, westenwind, vaar ik de hele dag. Wat ga je hem uit krijgen? Een boek. Wat voor boek is dat? Nee, haasjakkers kraaien. Meer dan 1500 banen uit Noordoost-Friesland krijgen een Fries boek. Zo willen de gemeenten de Friese taal bevorderen. Nou, het is sowieso heel wichtig dat bij lezen. Maar bij in Friesland, die krijgen van thuis wel het Fries mee en op school ook wel. Maar het is heel goed om dat te implementeren met het lezen. Dus het leesbesleer en dan ook nog in het Fries. Fjouwe baan wie uitlaten om een speciale gouden versie van het boek in ontvangst te nemen. Een van de gelukkigen is Boe. Ik vind het wel best wel vet eigenlijk. Ben je er blij mee dat je dit boek hebt gekregen? Ja, onze juf zal stokjes trekken en ik wist nooit dat ik het zou krijgen. Ik dacht, ik heb meestal best wel niet zoveel geluk, maar deze keer wel eigenlijk. Het boek gaat over Lietse Jerke die het mij een vlot de wraad overvat. Het is baseren op een wierbad verhaal. De schrijver van het boek oer wat hij de band mij het verhaal mij aan wil. Met de titel ik zei van, worst iets graag dan, en 16e voorin, dan kerst het bereiken. Maar misschien was het toen net die voetballer van Heerenveen, of misschien was het toen net een zanger die het, maar kerst het wel beziekje. En nee, was het dan onbegrensd, maar een jaar kerst ik krijgen.